Hallo, lieve vriend. Vandaag wil ik je een klein beetje wat vertellen. Grootste stukje 3 uit je reed to God. Zussen Chris dead, to God reden. Hij reed to God en God reed me 3. En dat is wunderbaar, wie God to ons mensen reden deed. Wie heeft deze wereld gemerkt? Wie heeft al dit gemerkt wat hier is? Die vrouw is wichtig dat we ons niet stellen. Wie heeft het gemerkt? Wie heeft mij en die gemerkt? Bist du vrij? Heeft God iemand vrij gemerkt? Dat is wichtig. Heeft de government ons gemerkt dat hij ons verzaaien kon? Wie heeft deze wereld gemerkt? Nu wil de duivel ons komen zeggen, du zult zo en zo leven. En God heeft ons beroepen voor vrijheid. Van wem laat du die verzaaien? Naar wem huist du? Naar de duivel of naar God? Naar wem huist du? Wanneer du God chance, dan is hij aan die. Dan wordt hij te die reden. En nu was ik te denen reden. Because wanneer we niet weten meer, dan vrouw ik God. Wanneer ik niet weet, dan vrouw ik God. Dan vrouw ik niet de government. Wie zal ik? Ik schaf niet voor de government. De government betaalt mij goed. God betaalt mij. Dat ik voor hem schaffen doe. Niet de government. Dat zal ik die wel zeggen. Ik schaf niet voor de government. Ik schaf voor God. God is zegen.